kwaliteitsbewaking en reglement op conformiteitsattesten hiervan de vaststelling. En hiervoor geef ik graag het woord aan Schepen Luyssen. Dank u wel, voorzitter. Beste raadsleden, dit is een belangrijk punt omdat dat kadert in een belangrijke taak van lokaal bestuur, een maatschappelijke taak, naar woonkwaliteit. Want woonkwaliteit staat gelinkt ook aan levenskwaliteit en er zijn een aantal punten waar we via het leuke wonen aandacht kunnen aan besteden. Namelijk, het zijn onder andere armoedebestrijding, de aanpak van niet-kwalitatieve woningen, huisjesmelkerij en dus ook het verminderen van sociale problemen in sommige sociaal achtergestelde buurten, zoals men zou kunnen zeggen of definiëren. Het departement Werk en Sociale Economie betreffende het lokaal activeringspact met het oog op het activeren van equivalent leefloongerechtigden. Reguliere werking en hiervan de kennis na. De vraag stelde, als ik hier het uitstroomengagement lees, dan kom ik inderdaad bij die 20% uit. Er zijn er 82 blijkbaar die in aanmerking komen, dus 20% is 17 minimaal. Maar dan lees ik, om alle gereserveerde middelen te kunnen ontvangen, moet de gemeente 36 personen extra aan het werk staan. En nu stel ik mij de vraag, die 27 in de brief van minister Bruls, moet ik dat interpreteren als 16 plus 27? Of moet ik dat interpreteren als 27 van de 82? Ja, dat zal ik moeten even... Dat is een mooie wiskundige vraag van u. Oké, micro. Ja. Dank u wel daarvoor.